laatste stukje van je leven. Dat is de kogel, dat is de kogel. myself in times of trouble. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Het is al lang, kom je nu met me mee? Ik zeg, ga jij alleen, want ik slaap in het café. Zij zegt, het is al lang, kom je nu met me mee? Ik zeg, ga jij alleen, want ik slaap in het café. Want ik slaap in het café. Want ik slaap in het café. Zij zegt, ik slaap.
Andere leiding en ik wil toch even naar boven hebben. Kira Ummels. Het is gewoon zo. Wie ze deze dames zo in de moord getraind is en wat ze hier op de bühne hebben gebracht, is in een woord geweldig. Dit wil ik ook decoreren met de medaille van de kroonkleren. Die wil Prins Thijs even volgen. Om Kira de medaille van de kroonkleren om te doen. En de andere 4 meisjes een pin op te doen. Ik weet niet of dat handig is, anders moest ik zo nog even aanleggen. Mooi nogmaals, een daverend applaus voor Risa. En de buitenmars als afmars voor Risa.